Peter van der Meers, hoofdredacteur van NRC Handelsblad. Vorige week hadden we hier professor Tullekens, afgelopen maandag was het, moet ik zeggen. Die was hier en die was de bron geweest voor Jannetje Koelewijn, dat is uw redactrice. En die had een groot verhaal geschreven op de Volkskrant, op de voorpagina van uw krant. Ik geloof dat we dat nu in beeld krijgen. En daarin stond, hoe zal het brein van Prins Friso zich houden? En er was een zeker optimisme uit de bron voortgekomen. En wij vroegen ons af of toen u vanmiddag luisterde naar de behandelend arts, dat u dacht, jeetje, we zaten er toch wel erg naast. Ja, wel, de gevoelens waren heel dubbel. Laat me om te beginnen zeggen dat ikzelf en dus via mij NRC deemoedig het hoofd moet buigen. Punt. Wat houdt dat in, deemoedig het hoofd buigen? Deemoedig het hoofd buigen is toch even goed nadenken over hoe we bericht hebben. Ik heb vandaag een stukje geschreven op onze site en die brief komt inderdaad ook morgen in de krant, waarin we zeggen, om te antwoorden op uw vraag, kijk, wat er in dat stuk staat, op die voorpagina, de feiten die we daarin zetten, die kloppen. Er is geen schedelbasisfractuur, asfixie is het grote probleem, gebrek aan zuurstof, waardoor de prins in de toestand geraakt is die we kennen. Langdurig beademd, maar we kunnen niet zeggen hoe lang. Dus die kloppen. Maar, en daar hebt u gelijk in, op een bepaald moment, onder andere doordat de professor Tulleken ook hier, maar ook in onze krant en op andere plekken, zich verantwoord heeft en gezegd heeft, ja, waarom ben ik eigenlijk met dat nieuws naar buiten gekomen? Ik ben met dat nieuws naar buiten gekomen om een sprankeltje hoop te geven, om positief te zijn. En daardoor is eigenlijk een soort fusie ontstaan, of confusie, tussen wat wij als feiten gaven en wat de sfeer er rond werd. Namelijk, NRC wil positief informeren. En dus in die zin... Was dat zo? Wel, nee, als je dan... En dat is dan een beetje het verschil tussen feiten en werkelijkheid. Net in die blog van vandaag en in die brief van morgen heb ik nog eens alle passages in de krant gehaald waarin we zeggen, wat is er nu met Friso aan de hand? En aan de andere kant, wat wordt er gespind daar rond? En daar wordt eigenlijk wel een mooi onderscheid in gemaakt. Maar we zijn niet goed genoeg geweest om dat onderscheid heel duidelijk te maken. Maar was het voor u ook, wilde u ook, zou u ook bij Kees Tullekens die hier zat, die zei ook van, mijn afweging was ook, ik wil positief nieuws brengen. Ja. Als het slecht nieuws was geweest, had ik het niet gebracht. Wel, en dat is net Geldt dat voor u ook? Nee, helemaal niet. Natuurlijk geldt u had dat voor ook slecht nieuws, had u ook gebracht? Ja, natuurlijk. Wij wilden per definitie alle nieuws brengen. Wij wilden, en we slaagden daar tot op zekere hoogte in die zaterdagochtend. U herinnert zich, vrijdag was er één grote confusie van wat is er aan de hand. Er was een heel wild gerucht, maar dat overal in de Oostenrijkse media, in de Nederlandse media, internationale media werd herhaald. Het gaat om een schedelbasisfractuur. Wij wisten op een bepaald moment, nee, het gaat daar niet om. Het grote probleem is die asfixie / die beademing. En dat wilden we brengen. Ja. Indien wij geweten hadden, quod non, dat er ook sprake was van een hartstilstand, ja, dan zouden we ook dit gebracht hebben natuurlijk. Alleen, dit hebben we niet gebracht, omdat we het ook niet wisten op dat moment. Maar wist u ook niet dat er sprake was van een reanimatie? Ja, wij wisten dat er sprake was van een langdurige reanimatie. Ja. En daar hadden we met onze bronnen over gesproken. Wij wisten dat er, bij ons was gezegd 45 minuten. Nu blijkt 50 minuten, maar goed. Dat is ongeveer hetzelfde. Ongeveer hetzelfde, langdurige reanimatie. Dat is dus wel slecht nieuws. Ja, dat is wel... Ja, dus, en dat heeft u niet gepubliceerd? Nee, wel, het is zo dat... Daar hebben we net die vraag die u nu stelt, hebben we ons vorige week vrijdagavond voor het zakken van de krant, dus voor het publiceren van dat stuk, verschillende keren gesteld. En hebben we met verschillende medici over gesproken. Zowel medici in Oostenrijk als bronnen die we hier hadden. Wat betekent dit? En een aantal mensen zeiden, dit is heel slecht nieuws. En een aantal andere mensen zeiden, nee. Dit is niet per definitie heel slecht nieuws. Er is namelijk ook in de literatuur, als het hart nog langzaam klopt of zwak klopt, kan een reanimatie van 45 minuten wel degelijk ook nog zinvol zijn. Dan had je het ook weer kunnen publiceren. Nee, net omdat, en in die zin schrijven we net ook op het voorpaginastuk van vorige zaterdag, dat we niet tot die speculatie... Dat waren nu net elementen die konden zorgen voor speculatie over het gaat heel slecht met de prins of het gaat toch behoorlijk met de prins. Ja, en daarom hebben we die niet feitelijk verhaal. Het was 45 minuten. U had niet hoeven te speculeren. U had gewoon 45 minuten kunnen zeggen. Nee, maar als uw bronnen dan zeggen, op basis daarvan kan er zo... Wij waren net bezig, het is anders uitgedraaid en daarom zeg ik nog eens, we moeten deemoedig het hoofd buigen. Maar wij waren net bezig, we moeten vermijden dat er speculatie is over die schedelbasisfractuur. We moeten vermijden dat er speculatie is over andere dingen. We gaan enkel de feiten geven die ons bevestigen. Dat feit van die 45 minuten, had u dat van uw eigen verslaggever?
Dat hadden we van onze eigen verslaggever. Ja, want die schrijft namelijk dat ze niet weet hoe lang dat was. Die schrijft, op een bepaald moment keert men zich af en schrijft inderdaad een langdurige reanimatie. Hoe lang juist, weten we niet. En dat klopt. Dat hebben we, omdat maar dat wisten ze dus wel. De medici zeiden daarvan, vertel dit niet, dit leidt tot te veel Maar ze wisten het wel. Ja, heel zeker. Dat wisten we ook op het krant. Zo even naar haar kijken, want zij is natuurlijk ook in de media geweest buiten de krant. En ook haar man. Ja. De CT ziet er goed uit. In plaats van wat ze ten onrechte gezegd hadden, slecht uit. Dat vond ik belangrijk nieuws. Correctie op wat er al roezen moesten. En ik dacht, medisch beroepsgeheim of niet. Zo'n klein stukje, heeft niks. Bij iedere normale familie zou dat met gejuich begroet zijn. Hij had toen net een CT-scan gezien van het hoofd van de prins. Ik hoorde hem zeggen dat daar geen bijzonderheden op te zien waren. En dat betekent vooral dat er geen zwelling was te zien van het brein. Wat in principe goed nieuws is. Dus als hij zou opknappen, zou hij ook echt helemaal goed kunnen opknappen. Dat die anatomie van het brein was nog goed. Er waren wat andere collega's die zeiden, god, die MRI ziet er nog goed uit. Als dat nu echt waar is, en ja, ik zou niet weten waarom ze het anders niet zeggen, dan is het natuurlijk zo ongelooflijk dat die RVD dat niet even vertelt. Ja, optimisme is natuurlijk aanstekelijk. En het is prima dat mensen optimistisch willen zijn. Maar hier sla je natuurlijk wel de plank volledig mis. Ja, wel nog eens, in die interpretatie. Nog eens, er is een verschil tussen wat wij schrijven en wat Kees Tulleken vertelt over zijn optimisme. U heeft ook een aantal van dit soort optimistische kwesties opgeschreven. Nee, bijvoorbeeld als het gaat over de volgorde. Het wordt een beetje technisch, maar gelukkig zit u ernaast. De volgorde of iemand eerst onderkoeld raakt en daarna een hartstilstand krijgt. En dus ook niet meer ademt. Of andersom, dat je eerst niet meer ademt en daarna onderkoeld raakt. Klopt. U heeft ook in die stukken, werd er ook gezegd, nou, het lijkt erop dat het de goede kant, de goede volgorde is. Ja. Nu blijkt dat het de verkeerde volgorde is. Maar goed, nog eens. U suggereert dat we dat bewust doen. Dat doen we niet bewust. Wij hebben niet bewust gezegd van we gaan optimistische berichtgeving. Nee, maar u heeft het wel opgeschreven plaatsen. Zonder dat u het dus zeker wist. Klopt. En daarom zeg ik een derde keer, wij moeten daarin schuld bekennen. En zoals ik dat juist zei, wij betreuren dat ook heel erg. Ja, want hoe wordt dat op de krant beleefd? Er is deze week, begrijp ik, een grote redactievergadering geweest waar dit onderwerp aan de orde kwam. Ja. Kreeg u daar op uw kop? Of hoe zat dat? Nee, hoe gaat dat op een krant als de onze? Wij hebben heel geregeld wat we noemen nabespreking. Waarin we zeggen, laat ons eens naar onszelf kijken. Dat zijn soms heel algemene nabesprekingen. We vragen niemand, vertel eens wat u ging het hierover. Nu ging het hierover. En nu hebben we... Jannetje heeft verteld waarom ze gedaan heeft wat ze gedaan heeft. De chef van de Zaterdagkrant, die dienst had en die stukken op de voorpagina heeft geplaatst, heeft gezegd waarom hij gedaan heeft, wat de overwegingen waren. En ik heb gezegd waarom we beslist hebben wat we beslist hebben. En dan zitten daar 150 mensen van de redactie om dat te bevragen en te zeggen van hebben we nu juist de conclusie en wat kunnen we daaruit leren? Wel, ik denk dat de conclusie was, of ik weet dat de conclusie was natuurlijk, de conclusie was 1, en dat is niet echt populair om dat te zeggen, de hele discussie over het schenden van het medisch geheim, dat zouden we opnieuw doen. We denken namelijk, en ik heb dat ook op verschillende plekken geschreven en gezegd, er is een medisch geheim, maar op het moment dat een medicus zijn geheim schendt en wij die informatie kennen, dan moeten wij inschatten of we daarmee aan de slag gaan. We zouden daar nog altijd mee aan de slag gaan. 1. 2, was de conclusie, we zouden het op een andere manier hebben gebracht. We zouden het neutraler hebben gebracht dan we nu hebben gebracht, net om die confusie. Overigens, die nabespreking was woensdag, we weten nu vandaag, vrijdag meer. Net om die confusie tussen feiten en sfeer, om die uit elkaar te houden. Juist. Daarover zeg ik vandaag op die blog en morgen in de krant, dat we die confusie hebben helpen veroorzaken. En dat inderdaad, zoals u zelf zei in de inleiding, we zelf onderdeel geworden zijn van positieve berichtgeving, dat betreuren we. U wordt vergeleken met Evert Santegoeds, de hoofdredacteur van Privé. Door Joep van 't Hek morgen in zijn column. In uw krant. Ja, juist. Wel, wij vragen aan Joep van 't Hek elke week om heel scherp te zijn. Dat is aardig gelukt deze keer. Over allerlei mensen in de maatschappij. En dan, you take a beating as a man, denk ik dan. Hij heeft het nu gedaan over onszelf. En dat is echt gelukt. Maar beschouwt u dat als satire? Want er spreekt ook een zekere woede uit die column. Ja, natuurlijk is er een zekere woede. En dat is niet enkel satire. Ik begrijp dat ook heel goed. Natuurlijk, het is zelfs, ik zou bijna zeggen, de verdomde plicht van Joep om daar woedend over te zijn. Dus dat kan ook. Net zoals onze ombudsman. Ook in de, maar dit gaat verder. Hij vergelijkt de krant met een roddelblaadje. Ja, juist. Maar goed, vindt u dat, als hij dat serieus... Zou u dat serieus menen, denkt u? Nee, ik denk dat niet... Zijn boosheid over deze zaak is serieus. Hè? Blijft hij NRC een roddelblaadje vinden? Daar ben ik zo goed als zeker van dat dat niet het geval is. Want daar zou hij niet in willen schrijven.
ik denk het ook voor hem dat hij er niet zo wel in schreef. Nu, ik heb met een weliswaar wat zure glimlach, maar ik heb het stuk zonder enig probleem in de krant gezet. Nog eens, omdat ik vind, op die plek krijgen heel veel mensen een pak voor hun broek. En nu krijg ik een pak voor mijn broek. Meneer Eijlander, hoe heeft u nou eigenlijk dit gevolgd? Met de kennis die u zo heeft. Even los van NRC per se hoor, maar ook gewoon wat hier aan tafel of in het NOS-journaal of waar dan ook gedebatteerd wordt. Ik vind de manier waarop er gekeken wordt naar dat hele gezin en naar die gebeurtenis, toch wel een vorm van gluren eerlijk gezegd. Hè. Als je die hele reeks camera's ziet die er daar in Innsbruck staan, dan denk je, jongens, waar hebben we het in godsnaam over? Er is iedere dag in Nederland zijn tientallen gezinnen die zoiets meemaken door ongelukken of verdrinking of wat dan ook. En daar staat niemand bij. En hier staat ineens de hele wereld erbij. Ja. En het nieuws toch? Weet je, als het nieuws wordt van de koningin is naar binnen gegaan en een half uur later is het nieuws de koningin is weer naar buiten gegaan en we staan daar met 20 man daarnaar te kijken, dan vind ik dat het toch wel over grenzen heen gaat. En dat zie je dan ook weer terug op het moment dat Tulleken en uw redactrice dan die verhalen heel snel naar buiten brengen zonder goed na te denken. Bijvoorbeeld wat mij erg verbaasde was de boodschap dat het niet hebben van een schedelbasisfractuur een positieve zaak was. Je kunt je omstandigheden van het brein voorstellen dat het hebben van een schedelbasisfractuur juist wel positief is. Omdat daardoor de druk in het brein minder groot wordt. Dus hij had zijn vingers daar niet aan moeten branden. Nee, dat had hij helemaal niet moeten doen. En het begint natuurlijk bij die dokter in het ziekenhuis die dat niet moet doen. Hè, maar ook Tulleken zelf en ook Janneke en jullie. Je had je moeten realiseren dat die hele keten van gebeurtenissen, dat eigenlijk niet meer netjes is.